vast, hou je vast. Schakelen met die motoren. Beetje meer, komt-ie. Oké, een beetje meer, een beetje extra. Komt-ie, over, remmen los. Kom op. Maximaal. Yes. Oké, schakelen met die motoren. Een beetje meer, een beetje extra. Get ready, get ready, get ready. Come on. Dance with the devil. Arriba! Supermachine! Hey! Zo, dat is even lekker. Willen jullie nog een beetje meer? Willen jullie nog een beetje meer? Die dan, hè? Komt-ie dan, hè? Komt-ie dan, hè? Komt-ie dan, hè? Showtime, yes, hey, come on! Okay. Nice and slow. Here we go. One more time the other way around. Get ready. Come on. Tempo. Yes. Maxima. Oké, al die kaarten aan de kassa voor die nieuwe rit, voor die nieuwe ronde. Super snel, echt wel. Die allersnelste, die allerlekkerste, dit moet je doen. Wat is het lekker, hè? Oh, wijs,